Nee, je werd er bang voor. Dat is niet best. Nee. Het drama had de bewoners van Jesterwoord en omkrieten in de besnijing. Benamen mensen die in de buurt van het slachtoffer woonden, binnen benauwd, haar net slipt en door de hoen net uit te litten. We vinden het verschrikkelijk. Zo'n lieve vrouw en die dan om het leven komt. En we ben je echt bang van worden. We zijn echt schrokken van dat die vrouw dat vermoordde. Deze signaal had ook de gemeente bereikt. Daarom wordt er morgen op het gemeentehuis van Jesterwoorde een verwachtingsbijeenkomst houden. Ik denk dat het heel belangrijk is dat hopelijk zo snel mogelijk duidelijk wordt wat er nou precies plakvond heeft. En waar de daders binnen. Daar gaan we als bevolking en als burgemeester naartoe. Maar ik hoop heel erg dat politie en OM, en ik weet ook dat ze tegen hun best toch om dit onderzoek zo snel mogelijk veranderen te laten en degelijk. Maar een antwoord is denk ik voor de meeste mensen heel erg belangrijk. Zo'n 2003 is de bevolking van Eerstellingwerf vaker opschrikt door een moord. Ja, er waren Fokkel Werkman van de Houlen en Marinus Ooms van Houlerwiek om het leven bracht. En nou dus de zoon 60-jarige Marijke Heiltjes van Jesterwoorde. Ze wie de widow van de verliezen hier verstoorde ex-wethouder Willem Heiltjes. Het lichaam van de vrouw werd justermorgen gevonden door een familielid. Je kan je voorstellen dat we deze persoon die deze mevrouw ontroffen had, dat we die ik nauwlettend in de gaten horen en we hebben deze persoon slachtofferzorg gewoon ben. En je kan je voorstellen dat vaak een trauma kan je vaak heel snel verwerken, maar bij sommige gevallen bloot dat ik langer zitten. Er werken nog hield 24 rechercheurs onder zaak. Juster is de omjouwing in kaart gebracht en buurtonderzoek dingen. Joert wordt er nog druk werken in de wenning van het slachtoffer onder Klazingerwij. Er zijn nog op dit moment 8 forensische rechercheurs bezig om in de wenning een onderzoek te doen. Er worden allerlei sporen die er mogelijk ontroffen worden, die mogelijk iets te maken hebben met het misdrijf. Nou, alles wordt veiliggesteld wat wij denken dat er eigenlijk net jet.